En als onderdeel van de 14e conferentie van het regionaal accreditatieorgaan, Kencate, die thans in Suriname plaatsvindt, is gisteren een culturele avond gehouden. Het Surinaams accreditatieorgaan NOVA is gastheer. Er werden diverse culturele optredens gehouden en ook informatie verstrekt over Suriname aan de buitenlandse gasten. Tijdens deze conferentie komen vertegenwoordigers van accreditatieorganen en kopstukken uit het hoger onderwijs uit de verschillende Caribische landen bij elkaar in Paramaribo. Ruim 60 deelnemers uit onder meer Belize, Jamaica, Barbados, Grenada, Guyana en Trinidad en Tobago nemen deel aan deze conferentie. Zo zijn vraagstukken op het gebied van kwaliteitsbeleid van het hoger onderwijs en het accreditatiebeleid van de verschillende Caribische landen door deskundigen uit binnen- en buitenland belicht. De 14e conferentie van het Caribisch Regionaal Network voor Accreditatie in het Hoger Onderwijs wordt vanavond afgesloten.